Kom terug weer die kant toe. Man, hoe kan ik oma zijn nekmassages, oma zo klinkt siragas? Als maar jy is besig met my rug af te breek, my skouers met jou sterk aan so oom. Nee, dan los ik ook alles. Waar jy dit net? My rug. Lieve vader. En nou? Nog op oma zijn kop. Hey! Zullen we nou klaargelachen? Misschien is mijn oma klaargelachen, maar ik is nog veel van klaargelachen. En wat een ongeluk was jij? Wil ik ook weten? Wil ik ernstig wat enige survivors? Oeh, survivors. Nou, maak mijn auntie alsof mijn auntie niet weet, ja? Of moet ik zeggen coach? Coach wie? Praat ze met auntie? Oma, nee man, waarvan praat je? Hoe bedoel je, waarvan praat ik? Yo, oma was mijn coach, vraag dat in ieder geval. Worry. Jij is zo dramatisch. Ik heb je gezegd, blijf weg van die sterk kom bezigheid af, maar niet je aan. Ai, nee, Bezel. Heb jij toch niet deelgenomen aan die meneer Sterkman-competitie niet? Hij heeft niet deelgenomen, met gaan verloren ook. Gaan verloren. Dat is alles mijn auntie's schuld dat ik verloren heb. Hoe kom jij bij hij punt daar? Mijn auntie heeft mij gezegd dat hier in die dorp is nog aan een sterk man niet. En mijn auntie gaat voor mij wijzen en mijn coach wees. En gaan mijn kansen groter wees om te winnen. Oh, wat? Mijn oma was jouw wat? Coach. Ja, nee, Bezel. Al was daar een klein kans dat jij competitie kon winnen. Als het ik bij die venster nadat mijn oma jouw coach was. Shut up, Jay. Wat weet jij? Wat weet jij? Jij kent niet mijn skill. Mijn skill en fighting is iets wat ik geleerd kan worden. Ja, maar oma zijn skill en zijn kennis van fighting het Bezel nergens laat komen. Man, Bezel is zwak. Kom eens erkennen die feiten. Hij is zwak. Klaar. Ik zwak. Wat praat mijn auntie? Mijn auntie nog nooit op mij gezien aan een fighters op een kalverkleding. Ik praat niet aan mijn auntie. Eigenlijk moet je zitten. Voor je aan. Je moet zitten. Het probleem is, ik woon niet in zin fighting. Wie heeft je gewaarschuwd bezig te zijn, blijf weg van die sterkman bezigheid af. Jij is een bekleedjage mensen. Doen wat jij doet. Wie zag in je leven? Mijn auntie is 100% recht. Maar kom ik zeggen nou vandaag voor mijn auntie en voor mijn Reiners om me nou iets. Die bezel gaan niet blij lenen. Volgend jaar als ik win die competitie voor win. Busy. Volgend jaar. When you heal. Wacht, Bezel, tegen wie heb je gefight? Het team heb je verloren. Mijn auntie, ik heb in Margaret van Sisdelaan gefight. Ja, een vrouw. Hey! Margaret! Het zijn de skala aan je doen. Dai! Jelle Margaret. Hey! Oplach. Druk verder dat je zo met jou sterk aan, ook zo Margaret. Sorry, druk maar in. Hey! Hey! Hallo jullie, semua Sahari hier van de Karoo. Dankie dat jullie hier de video gekeken hebben. Remember om te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.